Overwinning in de Vereniging op PSV van 1974 jaar. Ja. En de koning worden. En ik dacht de heel best keert. Dat wordt de hele dag. In de 70 jaren kon geen in de keertvraat om hem heen. Jarig van der Veen bruts begin jaren 70 terug als keertser en woon in 1971 en 1974 de PC. In dat laatste jaar was hij koning. Daarnaast had hij bij orenpartijen een soort prijzen won. Een prachtige tiert om op weerom te zien. Een sport met een koning. Dat was geweldig, heel mooie tijd. Ja. Ja, dat ben heel prettig. Later ik wel zijn, ik ga geen tijd wel meemaken, want dat was heel gezellig. Het is nog wel heel wat professioneler. Net dat minder is, maar toen weet ik gezelliger. Vind je dat dan het grootste verschil? Maar nou? Ja, ik denk het wel, ja. En ze zijn ook al wat atletisch, dat wil zeggen. Je wordt eigenlijk meer vertraind. Ik trainde helemaal niet verkeerd. Ik was, als voetballer heb ik nooit conditie. En dan keert ze begonnen even een paar balletjes opslaan, maar verder dan dik er net zo vol om. Ja, dus je dient eigenlijk bij het voetbal weer wat voor de conditie en dan in de zomermaand het keertje? En in de zomermaand, ja, dat geeft wel voor dat het voetbal weer begon, maar ik moest naar keertje, dan keert ik nog. En dat was in september, ik zou heen weg naar keertpartijen. Dan ging dat voor. Maar daarna kwam ik weer bij het eerste van de Boys. De eerste PC-winst wie de Gerrit met zijn maten Reitse Mienstra en Gerrit de Jong. Spietig genoeg houdt Mienstra ermee op. Hij is Jehovah-tjoegen en krijgt het drokker met orenbezigheden op de snij. Daardoor valt er een gat in het parcours dat opvuld worden mast. Dat is in het begin net heel goed opgevallen. We heen met Flip Saltzman we wel heel graag gaan, maar die wien nog dat hele seizoen te maken zonder wie die stelt mij een open toe, mijn orenmaten. Dus toen hadden we wat, dan met die even en dan die erbij, maar eigenlijk Flip Saltzman die doen we graag aan, dat in 73 dat kleer gaan. En daar gaan we dan prettig rijden. Ja. Heb je dat misschien oorsron? Als je zeg maar af het verste patoor houden hing of Flip weer erbij kwam, dat je dan 22, 23 misschien ook wel... Ja, daar gingen we vast meer prijzen, ja. Dat zit er dik in, ja. Maar, we gingen een goed patoor met rijtje, maar ja. Die voelden bij wij en dat weer wat konden, ja. Maar met Flip gingen we een hele goede vervanger. Het nieuwe parcours rond heel goed en de Malje winnen verskate prijzen. Van gouden klokjes en 5 gouden tientjes. Maar ook hele oren bijzondere prijzen. In Bedham hebben we een pony gewonnen. Een echte pony? Ja. Oké. Ja, net een hobbel in. Nee? Nee, een echte pony, ja. Oh, ja, dan maak je maar plak voor haar. Ja. Ja, en dat ging dus net. Of dat ging dus net. We gaan even in Driessen gaan, maar dat is een paar keer ontsnapt. Ach. Toen had er een schofje bij mijn broer staan, die heeft wel een plakje aan. Maar zei dan gaan we er zelf niks aan. Nee. Dat er weer iemand uit de buurt die won wel keertje. Nou, die had ik nog verkocht. Na zijn heegtijdagen in het keertsen kregen van de Veen orenhobby's liek als het biljetten. Doe werken er op het gemeentehuis, maar master op zijn 50ste ophouden. Ik ben heel gauw op de bank uit Utrecht, maar hartprobleem. Ja. Dat is wel heftig. Ja. Ja, dat heeft een hele impact op het leven. Ja. Hoe gaat dat nou? Best, ja. Ik zit nog maar van oude, dus ik zit nog wel lang aan medicijn, maar ik ben, hoe vaak ben dotteren? Keer of 6 zo'n? Keer of 6 zo'n. Het blijft altijd iets wat je in de gaten houden Ik moet dat wel in de gaten houden. Daarom, ik kan wel heel goed fietsen, zo wat in, daar had ik net heel last van, maar dat kan een keur iemand, dat wil niet. Van der Veen is hier toch net bij de Pakkendel zitten hier. En is nog graag te fietsen met zijn vrouw. Het leeft zo'n 1000 kilometer in het jaar. En zelfs met die fietstochten wordt Van der Veen nog gauwers herkend als oude bekende keertser. Van die tijd had ik nog een soort plakboeken tussen te lezen. Ja, maar dit was toch wel het hoogtepunt in jouw carrière eigenlijk? Ja, dat is
Overwinning in de Vereniging op PSV van 1974, ja. Ja. En de koning worden. En ik dacht dat heel best keert. Dat wordt de hele dag. Er is een 4 omlopen steeds, maar ik maar 4 missers. Nou, die jorde dag dan hadden per partij zo'n bod 10 missers. Oké. Dus, Dus je ging van tevoren als iets van nou dit kan een bakkie? wie kent Jood wel eens winnen? Ja, dat Ja. ja. Zo geloof ik wel, ja. Ja. Nou, dan is het extra bijzonder dat het dan uitkomt. Dat Denk ik. stedje dat was ongetwijfeld dik verdiend. Ken je het nog? Denk je? Nee, denk het niet. Helemaal niet meer? Nee. Een baltje opslaan? Ja, denk je? ik kan wel een balletje opslaan, jawel. Dat nog wel. Dat nog wel? Maar net dat tijd van ik kan nog een... Nee, geen wedstrijd meer kennen. Nee, maar dat geen 30 meter meer, dat dacht ik. Dat weet ik dus niet. De opslag weet ik gelijk, dan op 30 meter af. Ja. Dat, Zullen we daar anders bezitten? we kunnen allemaal zijn beziekje. Nou, hier is wel een mooi veldje. Zullen we het hier eens bezitten? Ik kan wel even een balletje opslaan, ja. Nou, de slag zit er nou wel in, maar dit is volgens mij ook nog wel een bijzondere keertsbal. Dit is hè? de keertbal dat ik de PC van 1921 mee won. In de finale hebben we hiermee keert. En de scheidsrechter die had deze bal meegenomen, had mij woe graag uw naam erop aan mijn handtekening. En toen later kwam een dochter van de scheidsrechter, die hield deze bal hierin dan waar, die wel hierin dan waar. En die hield deze nacht en die had hem niet gebracht. Nou, dat vind ik wel heel leuk. Cirkeltje waarom? Ja, het cirkel, Ja. ja. Ja, ja, sure. Oeh! Ja, zo leert het al.